In Friesland dok de reis van Henk Kroes naar Afrika. Dat lieken nog de helft van de 400 Europese vogelsoorten oerwinterd. Als er neer dienen wordt, komt het op een kop verkeerd, maar uw miljarden trekvogels. Door de economie, de landbouw, het klimaat, neem maar op. Wat moet er bij u gebeuren? En wat doen ze in Afrika voor uw vogels? Ik ben hier opgegroeid in mijn jeugd. We kwamen van de Kappel in Huizenta. En ik heb hier een fantastische jeugd gehad. Toen wij hier kwamen, wie deze plaats alleen goed wetter te bereiken. En bij het winter stier alles in de omkrieten hier onder water. Het is één grote watervlakte. En het weer ik in een groot natuurgebied. Het was alle gebouwgras. De boeren kwamen 1 keer per jaar hier om te menen. En het tilde op van de vogels. Jorden daar is dat heel wat oors. De waterstaan is nu onder gegaan. Het is inschedden. En de blauwgazen zijn verdwenen. Maar ik de vogels ben verdwenen. Nou, zat ik het kent heb, zat ik het jongen heb, de natuur wat ik in die graadvol wie, maar de vogels, dat verdwijnt en dat krijg ik nooit weer. 5 jaar in ben ik uit Balzetwaai met een groep naar Ghana in Midden-Afrika fietst. En we gaan terug Frankrijk, Spanje, Marokko, de Westelijke Sahara en ik de Sahel aan. En wat het nieuwsgierige weer, dat wij de trekroute van de skriers volgen. En wanneer je daar fietsen, en vooral als je midden in zo'n storm in de Sahara zit, dan verneem je wat die beestjes aan stroom uitzien. Els hier op een nij stekken ze 2 keer die grote zandbak oer en er is geen water en ik geen fretten. Datzelfde dat hield ik voor de blauwsteens. Die onder oren aan de zuidkust van Ghana oerwintert. Een prachtig voeltje dat hier bij ons in de sompengebieden zien aanleidt. Romke Kleefstra is een van die mensen die het onderzoek doet naar deze vogels. Nou, in feite is het een combinatie van factoren. Het is zelfs ook griezelijke droeg, maar het is al je hoogproductief gasland worden. En daarnaast is het zo dat het ook griezelijke betieren meen wat je in het worden gaat. Dat is funest voor een vogel als de skriers. Wat mij nou opvalt is dat die vogels natuurlijk 2 keer de duper binnen. Want we zien in Afrika dat ze daar ik dwaande binnen. Daar was natuurlijk ik een bestaan op. Daar was ik beziekje om een inkomen te krijgen. Ja. En daar zorg je ik dat die maatschappij veroordeelt en hem oppost. Ja. En dat ben dan op dezelfde manier zo ren je dus in hoor. Ja. Ja. Ja, ik daar weer ingrepen die in waterbeheersing, in types van landbouw, waar volgens langer alle vogels beter van worden. Ik ben in feite pessimistisch. Als je snel de soorten die het hier van oorsprong thuis hebben, dan ben ik pessimistisch. Maar er zijn toch een heel soort maatregelen die we nam binnen. We zetten agrarisch natuurbeheer in. We hebben skriersekrieten. Dus daar wordt ik een heel soort in investeerd. En ja, maar skrierskrieten, dat houdt er net direct in dat bijvoorbeeld wetterpalen omheen gaan, dat het Engelse rijgrasfut is. Het is al behind in de maatregelen. Ja, moet er meer gebeuren? Er moet volle meer gebeuren. Maar dat gaat wel centen kosten. Ja, dat houdt dus in dat we dus maar financiële maatregelen, dat stipje maakt. En dat je dus een oorhit hebt die hem deze oorstelt. Want op een andere manier is het dus net mogelijk. Maar die oorhit hebben we nou net. Nee. En dat is de inhoud nog niet alleen minder worden. Wij doggen wat, in Afrika doggen ze wat. Waar kinderen meer? De vogelbeschermer in Afrika of die in Friesland? Nou, dat is beide lieke vol, maar in ieder geval het voordeel wat ze daar hebben is dat ze net van de domme fouten van ons, of ze kennen in ieder geval een beeld van onze domme fouten leren. Lucas? Nou, als het gaat om wetterbeheersing, biegeliks net wel wat wij niet hebben. De wet van de remmende voorsprong. Ja. En ik denk dat voor een pad die kennis ik wel naar Afrika gebracht wordt. Om goed duidelijk te maken van als je meer wat door met wetterbeheersing, doe het dan wel heel goed en zorg ervoor dat de natuur zo min mogelijk skeer van ondervindt. Ik woon er wel graag eens naar Afrika. Waarom? Om te zien hoe het gaan is met de verschillende projecten die wij daar stiepen hebben met ons fietstocht. Die winnen vooral richten op onderwijs. Maar ik wil eens zien hoe het nou stiert met de relatie
tussen de mensen en de natuur daar. En ik ben benijd naar de oerwinteringsplakken van uw strekvogels en vooral de bedreigingen. In een land dat soms tegen bottenlaaien had van droogte en werd de ontjouwingen ik net stilstaan. En dan steen je samen in eerst tussen de mensen in een vol slijn oren weer uit. En benamen wanneer je met het vliegtuig ging, is dat even wennen. Op een fiets gaat dat volle geleidelijker vanzelfs. Ik reis hier together met Kees de Pater van Vogelbescherming Nederland naar Burkina Faso. Dat is een van de Sahellanden zuidelijk van de Sahara. Het verhaal gaat dat ze in Afrika ook vogels vangen voor de consumptie. Weet jij hoe dat hier gaat? Nou, dat is natuurlijk zo. Er worden vogels gevangen voor consumptie. Maar dat is lang niet zoveel als vaak wel gedacht wordt. En het is ook voor veel vogels niet het grootste probleem. Kijk, als mensen veel honger hebben en ze hebben eiwitten nodig, dan is het logisch dat er ook vogels gevangen worden. Maar het grote probleem voor bijvoorbeeld zomertalingen of gutto's is niet zozeer de jacht. Dat ligt toch meer hier of in het achteruitgang van het landschap, de degradatie van het landschap. En ook deels natuurlijk bij ons. Als je weet wat een vogel dwaan had om in leven te bloeien, om jongen te produceren, om in productief te komen, zeg maar. Ja, dat is net niks. Nee. En dan steen je aan zomaar het bestil. Als je een tjiftje of of wat je een skrier zegt, dan ben je eens net van bewust wat die vogels al oud lezen om kilometers en wat die voor strietlevering had om te overleven. We staan hier in een landschap waar je nog heel veel oorspronkelijke bomen ziet. Veel meer als dat we net zagen. Net waren we in een vlakte wat helemaal gekapt was. Hier staan nog oorspronkelijke bomen. En die oorspronkelijke bomen worden ook door de plaatselijke bevolking gebruikt. Dit is eigenlijk de manier waarop er veel meer van een landschap behouden blijft met veel biodiversiteit, die ook heel goed is voor allerlei kleinere vogels die uit Europa komen. En natuurlijk voor de vogels uit Afrika zelf. Het is lang niet alle plekken is het zoals hier. Heel veel plekken, daar is het juist heel erg verarmd. Zijn de bomen gekapt, worden er te veel jonge bomen door de geiten opgegeten. En dan verlies je ook dit eigenlijk hele mooie landschap met grote bomen. Als een landschap heel erg gedegradeerd is, je zorgt dat er weer bomen terugkomen, je geeft de tijd daarvoor en je werkt goed samen met lokale mensen, dan is er veel te herstellen. Wij zijn super in beheersing van water. We zitten zo'n beetje 12 meter beneden het zeeniveau en we houden de boel kurk droeg. Nou, die expertise die kunnen we ook naar Orenland brengen en die wordt ik naar Afrika gebracht. En ik in Afrika weer het dam maken en wordt ik water beheerst. Dus wij suggereren ook griezelig negatief effect op uw waterbeleid. De dynamiek uit de Friese Maren is, het waterdynamiek is van het waterpeil is heel of het. Het landbouwgebied verdroegt. Maar ondertussen in Afrika is men ook bezig om rivieren in te dammen en stikken in te polderen. En dat gebeurt op volle grotere schaal. Ja, zodra mensen helemaal beginnen te klooien is het eigenlijk vaak foute boel. In de rivier de Soeroe ben dammen online om het water op te keren, zodat het voor irrigatie gebruikt worden kan. Daarmee verdwijnt een protte natuur, maar dat had nog volle grotere gevolgen voor de rivier en de gebieden streamoor. En daar wordt veel te meer rekening mee houden. Daarom werken we ook in Afrika, samen met bijvoorbeeld Naturama in Burkina Faso. En daar beschermen ze natuurlijk allerlei soorten gebieden, waaronder wetlands. Als je hier kijkt, dat is een heel belangrijk wetland in het noordoosten van Burkina Faso, de rivier de Soeroe. En daar zitten heel veel van onze trekvogels. En dan zie je van hoe ongelooflijk afhankelijk je bent bij bescherming om dat aan beide kanten te doen. En dat is waar vogelbescherming zich voor wil inzetten.
Ik deze mensen die hebben recht op een goed bestaan. Maar dat is net aan ons om aan te gaan hoe dat eruit zien moet. Want dat hebben in het verleden al te volle dingen. We kunnen haar wel helpen om het zo te doen dat de skeer van de natuur zo volle mogelijk behind wordt. En daarom is ik uitwisseling van kennis en van ondervinding zo verschrikkelijk wichtig. Ze vertellen mensen van hoe belangrijk het is om de natuur hier goed te handhaven. Maar ze werken ook aan het beschermen van deze wetlands samen met de lokale bevolking. En waar ze ook aan werken, dat is, en dat gaan ze steeds meer doen ook, is zorgen dat de droge gebieden die vaak heel erg zijn achteruit gegaan, te zorgen dat daar weer de oorspronkelijke bossen terugkomen. En dat alles samen met de plaatselijke bevolking en samen met iets wat je noemt de site support groups. Site support groups, dat zijn mensen die wonen hier in deze streek, die kennen de streek heel erg goed, kennen de mensen ook, kennen de mensen die hier, de boeren hier, de onderwijzers, noem maar op, iedereen die hier van belang is. En daarom is het ook heel duurzaam om op zo'n manier te werken. L'objet de cette bosquée, c'est pour produire du bois, pour aider la population. Et prendre exemple, comme il n'y a rien autour du périmètre, on ne voit rien. C'est pourquoi, sous le financement de Naturama, on a fait ça pour aider la population. We zorgen dat in Friesland de landbouw intensiever wordt. Dat er heel veel minder plak is voor de vogels. Maar we zorgen hetzelfde hier ook. En je zorgt bij dat ik de meesten een hoop brandhout nodig heb. En dat er door de BM gekapt wordt. En dat er een invloed heeft op het hele biotoop. Nou beziekt men daar wel wat aan te doen. Bij eucalyptus te plantje. Nou, dat is, die levert net volle van de natuur zelfs. Maar het is wel van brandhout. En wat wij vroeger ook broekten, het boerengeriefhout. Wat ze met bouwen kennen. En nou, daar beziekt men wat verbetering aan te brengen. Een van de mooiste projecten die wij stiepen hebben met de opbrengst van uw fietstocht, dat weer het project van de vrouwen van Janta. Ik vind het geweldig om hier weer even te zien. We komen correct in het seizoen van de cashewnuten en de vrouwen zijn dwaande met het sammelen en het verwerken van die nuten. Wij maken een film over vogels. Ja. Wat doen we hier? Nou ja, het gaat vaak net alleen om vogels, maar het is veel breder vanzelf. Want die vogels maken onderdeel uit van het totale ecosysteem. En in zijn ecosysteem moet bestaan blijven in zijn totaliteit. Nou, daar ben we hier ook mee tjen aanroen. Totdat de vrouwen een hele prote hout uit de bosken hellen hebben. Gaan die hele bosken kapot. Nou, en dat hebben ze hier opgelost. Toch de vrouwen op een hele andere manier inkomen krijgen te laten. En 2003, nous étions des femmes qui exploitaient frauduleusement la forêt. Après ça, on nous a fait faire des sensibilisations. On nous a expliqué qu'est-ce que c'est que l'arbre, qu'est-ce que la valeur de l'arbre, qu'est-ce que l'utilité de l'arbre. Deze vrouwen zijn blij met regulier werk en ze hoeven net altijd meer op een vlecht van de bewakers. Ze zijn weer grutsk. En dat weer in die tijd heel nauw voort. Maar wichtig is ook dat ze nou de kans krijgen om haar baan naar squallen te sturen. Alors, il se déplace comme ceci. Il passe par le détroit de Gibraltar et ils rejoignent l'Afrique.
We call it the 11 Steden Tocht. 11 Cities Tour. Maintenant. Ok. Alors, vous tenez les jumelles avec les deux mains. Pour ceux qui ont des cordes, la corde doit être au cou. On a fait pour en Irlande pour protéger les oiseaux. We have reserves where birds are safe. We have laws which say that you don't shoot birds. The same as you do here is explaining people what kind of a birds there are and why you have to protect them. Ik zou ze graag willen om mij de waai van de trekvogel, Usbaan, in verbinding te brengen met Afrikaanse gebaan. En internet jouwt daar een prachtige mogelijkheid voor. Ik heb het al bezocht om het van de grond te krijgen. De onderwijzers in Afrika die willen wel graag. Maar in Nederland slaagt het net. Us squallen hebben het feesten te druk. Wij hebben al op een polderdiek onder de van de Soeroe naar de Vogelsteen te zien. Maar dat weer doks wat te 4 jaar. Daarom gaan we manier met een paar kano's het veld in. En we zijn van doel om heel betiid uit te zetten. In Nederland hebben we natuurlijk Vogelbescherming Nederland. Die zich inzet voor de vogels. Dat is iets wat we internationaal doen, maar dat doen we niet zomaar internationaal. We doen dat in het verband van BirdLife International. BirdLife International is eigenlijk een verzameling van allerlei organisaties die zich bezighouden met vogel- en natuurbescherming. Naturama in Burkina Faso is één van die organisaties. We hebben een speciale band met Burkina Faso omdat wij hen speciaal steunen. Daarnaast heb je in Nederland natuurlijk ook nog heel veel andere natuurorganisaties. Zo heb je bijvoorbeeld het Frieske G, maar ook in andere provincies heb je andere landschappen. Het Overijsselslandschap, het Utrechtslandschap, etc. Dat zijn vooral organisaties die net als natuurmonumenten reservaten, terreinen beheren. Vogelbescherming die zet zich meer in de breedte voor alle vogels in Nederland en vogels internationaal in. Het begint krekkeljacht te worden wanneer we aankomen. De kano's liggen al klaar, maar ze zijn volle lietser dan dat ik dacht. De slangenwol? Je wat liets? Ik ben benieuwd hoe we hier... Nou ja, het is een bootje wel varen hier. Ja, madame. Ah, oké. Voilà. Non, toi tu recules. Une. Toi tu parles. Voilà, là-bas. Et qui va s'asseoir? Non, il n'y a pas de problème. Op wij hierheen hebben Pierre van Hoeshellen. Hij woont in een Lits dorpje hier dichterbij. En hij is een van die belutsen vogelbeschermers die het nooit stiert voor zijn gebied. Est-ce que vous avez le sentiment que vous faites autant que nous en Hollande? Oui, on le fait. Parce qu'à chaque mois, on fait l'inventaire des oiseaux pour savoir les oiseaux menacés. Et le nombre d'oiseaux qu'on a eu le mois passé et le mois suivant, on espère avoir de plus. Mais on voit que de temps en temps, on voit que le nombre, ça diminue de temps en temps. En wat merken wij er in Friesland van dat het hier goed gaat met de vogels? Nou, als ze genoeg fretten krijgen hier, dan komen ze ook in goede conditie bij ons waarom. Sensibilisation, c'est très important. Par l'étude de Naturama, on est en train de faire la sensibilisation dans les villages, dans les écoles, afin que les gens là puissent savoir l'importance des oiseaux. Qu'est-ce que les gens ici trouvent des oiseaux? Ne sont-ils pas trop pauvres pour trouver les oiseaux importants?
Ben non, les oiseaux sont très importants pour les communautés locales parce que si vous savez que dans la culture africaine, l'oiseau rentre dans tout ce qu'il y a comme rite. Quand on fait les sacrifices, il faut avoir un oiseau. Pour un mariage, il faut un oiseau. Pour un baptême, il faut un oiseau. Donc la culture africaine est strictement liée aux oiseaux. Het leuke is, toen we hier vanochtend rondliepen door dit gebied, de Suru, toen hebben we ook heel veel vogels gezien die je in Nederland kunt zien. Wat we bijvoorbeeld gezien hebben is gele kwikstaart en echt heel veel gele kwikstaarten. Nou, dat zijn allemaal vogels die nu straks de Sahara overvliegen naar West-Europa. Wat we ook gezien hebben is tot nu toe al 21 purperreigers. Purperreigers is in Nederland eigenlijk een hele bijzondere broedvogel, maar die het best goed doet. Die gaat langzaam omhoog. Dat heeft onder andere te maken met dat vogelbescherming ook samen met andere natuurorganisaties gebieden in Nederland verbeterd heeft. Maar het heeft ook te maken met dat het heel goed gaat hier met bescherming van dit soort wetlands. Il y a l'union entre les Pays-Bas et puis le Burkina Faso dans le domaine de la conservation et dans le domaine de la coopération internationale. Les plus grands problèmes ici, c'est, comme vous le constatez, il y a le problème de la déforestation, le problème des pollutions, quand bien même des études très poussées ne sont pas encore faites, les problèmes de la destruction des habitats. Les gens comprennent peut-être mieux ici. Les gens dépendent entièrement des ressources naturelles pour leur survie. Par exemple, quand vous prenez par exemple l'énergie, c'est uniquement le bois énergie que les populations locales dépendent de ce bois et énergie-là. Donc ils sont obligés souvent de couper les arbres pour avoir le bois énergie. Ik vind het heel geweldig dat mensen hier keihard werken aan bescherming. En dat eigenlijk samen met ons doen. En dat ze ook in deze moeilijke omstandigheden, want je hebt het natuurlijk over mensen die niet veel hebben, arm zijn. Dat ze ook in deze moeilijke omstandigheden zich inzetten om natuur te behouden. En ja, het maakt mij optimistisch dat mensen van natuur houden, dat mensen met vogels bezig zijn en dat mensen elkaar daar wereldwijd over vinden. Dans la vie, il y a d'autres qui sont des pêcheurs, il y a d'autres qui sont des pépiniéristes, il y a d'autres qui sont des agriculteurs, et il y a les dolotières, les fumeuses de poissons et les transformatrices du riz. La coopération entre la Hollande et puis le Burkina Faso, nous sommes très fiers de cette coopération parce que ça nous permet non seulement de protéger certaines espèces que nous partageons, et ça nous permet en même temps d'appuyer les populations locales à améliorer leurs conditions de vie. Oui, moi je suis un agriculteur et pendant l'hivernage, je cultive et je produis des plants pour le reboisement et que naturellement est notre premier client fort. Bon, après ça, en hiver, pendant la saison sèche, on fait la maraîchiculture. Et encore, je suis un membre du groupe de sites qui a la protection et la conservation de la nature et la protection des oiseaux et leurs habitats à la vallée du Suru. De Site Support Group komt hier bijeendoor om de inventarisatieresultaten te bespreken. Het is correct de vogelwacht van Boorzem. Le travail que le groupe fait ici au Suru, c'est le même travail que vous faites également aux Pays-Bas. Donc ils sont très fiers de recevoir des gens des Pays-Bas qui font le même travail qu'en Europe là-bas. Donc ils sont très contents de votre arrivée. À la sortie de ce matin, notre équipe a eu 18 hérons poublés. En Bergeronnet, nous avons dénombré au total 42. La canne a encore bien en effla. Donc 42 Bergeronnet. Het grappige is dat wij in Nederland eigenlijk gewoon precies hetzelfde doen. Wij, vogelaars vooral, die tellen ook. Trainen ook mensen die het leuk vinden om vogels te tellen. En op zo'n manier krijgen we een schat aan informatie in Nederland. Maar het is zo ongelooflijk vergelijkbaar met mensen die in Nederland straks broedvogels weer aan het tellen zijn. Die vogels van de natte gebieden tellen. Die in Friesland op de meren kijken welke vogels daar zitten. En ja, dat geeft een bijzondere verbintenis tussen twee landen, tussen natuurbeschermingsorganisaties van
natuur bescherm je niet op één plek. Natuur bescherm je wereldwijd. Ik heb een hele mooie reis gehad. En het is goed om te vernemen dat hier in Afrika ik mensen binnen die het haren mij het en ziel inzetten voor de bescherming van de natuur en voor de bescherming van uw vogels. Is dat besef direct bij hem, dat er collega's maar hetzelfde dwaan binnen? Ik denk dat dat besef bij ons als vogelonderzoekers juist wel is, omdat ik contacten heb met internationaal bezoek. Ik denk dat het besef bij orenmeesten vaak net is dat vogels ik van grutpad afkomstig ben uit orenland. En dat gewoon vogels die je breeden eigenlijk Afrikaanse vogels binnen. Die je echt puur en alleen nog maar komen om te breeden en je maar heel even in het land binnen. Om aan te lezen jongeren te brengen en dan gaan ze weer om naar Afrika. In feite hetzelfde als wat wij hebben met Gwozenwinterduis. Die ben het grootste pad van het IBNZ, maar ze gaan daar naar Siberië te onderhouden om daar te breeden. Bescherming van trekvogels houdt net op bij de grens. En daarom is geerwerking tussen verschillende landen noodzakelijk. BirdLife International is actief op dat gebied en organiseert zo nu en dan conferenties der tal van deskundigen bij waar komen. Ik ben opgegroeid op een plaats. Ik ben opgegroeid in het Friese Wetterland, tussen de blauwgazen in. En daar heb ik de vogels kennengelerd. En die waren een onderdeel van het hele bestaan. Die waren een onderdeel van uw plaats. En bij het maaitijd weet ik wel, als we dan de doorriepen gang, de squad doorriepen gang, dan weer het zweltje er in eerst werd. Dat kwam omvlengen, dat ziet te watchen en in eerst keert het. En dat weer voor u zeg de maaitijd. En dat vind ik wel zo fantastisch, dat dat beest voor een part van Afrika is en voor een part van u is. En ik heb altijd gedacht dat het dus vogel weer. Maar het is vanzelf net zo. Dat beest dat jet in die 12 raden thuis. En wat ik zo mooi, dat beest verbindt ik die meesten mijn waren. Want deze meesten hier, het is haar een vogel. En voor u geldt dat hetzelfde. En dat beleef je hier op een hele bijzondere manier door ik die vogels hier te zien. Qu'est-ce que vous faites en Hollande pour protéger les oiseaux? Dans les oiseaux, we also have side groups as you have here in Burkina Faso. On the same way you protect the birds, we try to protect the birds there. En we hebben die mensen niet getroffen. Ja. Ze nemen dat de site support groep die daar is. Ja. En hele gewone mensen die in het veld binnen. En die dan daar het gebied ingaan om hun vogels te beschermen. En voor mij is dat dan toch wel een bijzondere belevenis dat je dus een groep mensen treffen uit een hele oren cultuur bij, hele oren omstandigheden. Ja. En die dan op dezelfde manier die vogels die wij hier weer treffen, het laat onderzoeken. En dat ik heel goed bij belutsen ben. Ja, het is goed om dat te weten, dat zowel wat wij hier doen, dat ik op orenplakken in de wereld gebeurt en dat die vogels daar ik afhankelijk van binnen. En als je zo goed de mensen daar leven en dat ze er dan nog bij belutsen binnen, op diezelfde manier. En dat vind ik over heel hoop jaand. Maar dat jouw ECU'se verplichting dan? Extra? Ja. Absoluut. Zij binnen daar heel bot maaien aan de gang. Groepen mensen daar midden in het veld die je niet eens treffen daar en die bij waar komen. En ik grutsk op harden om jou in binnen. De graag wat verdwaan willen en daar ik maar dwaande ben. De dichter Jan Arendt zit wel eens zijn volgens mij. Ik weet niet precies wat het is, maar er is nog nooit een mens die een gram aarde bezit heeft. Zoiets wie het ongeveer. Dat geldt ook voor de vogels. Niks is van ons.